Is in Verborgen Kracht, in Jodai Vroen Voelen, nog voordat je je mond opendoet. In magnetische oorkracht, diepe aantrekkelijk, die uitstraalt bij mannen, die het best bewaarde geheim van de mannelijkheid hebben ontdekt. Heb je wel eens afgevraagd waarom sommige mannen in bijna tastbare aanwezigheid hebben, in magnetisme dat blikken, respect en verlangen aantrekt, zonder enige moeite? Waarom sommige mensen in onwrikbare zelfvertrouwen lijken uit te stralen, in innerlijke kracht die woorden en gebaren overstijgt? Het antwoord ligt in iets wat onze maatschappij ons heeft geleerd te verspillen, te behandelen als een banaal impuls, als een fysiologische behoefte zonder hoger doel. Vandaag ontdek je dat je seksuele energie niet alleen een eetlust is die gestild moet worden, maar de essentie van je creatieve kracht, de primaire bron van je levenskracht, de brandstof die je kan transformeren van een gewone man tot een kracht van de natuur. Napoleon Hill, de meester van welvaart en succes, onthulde decennia geleden dat de meest succesvolle mannen, de meest charismatische leiders, de meest productieve genieën een geheim deelden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in buitengewone prestaties. Maar onze moderne maatschappij heeft ons geconditioneerd om in een verwoestende leugen te geloven. Ons is geleerd dat seksueel verlangen slechts een primitieve biologische impuls is, die snel bevredigd moet worden, zonder ceremonie geconsumeerd, weggegooid als organisch afval. De entertainmentindustrie, de ongebreidelde pornografie, de cultuur van instant bevrediging hebben ons tot slaven gemaakt van onze eigen impulsen, gefragmenteerde mannen die leven in een vicieuze cirkel van opwinding en verlichting, spanning en ontspanning, kracht en zwakte. Heb je wel eens gemerkt hoe je je voelt na compulsief masturberen? Er is een lusteloosheid die je lichaam overneemt, in mentale mist die je helderheid verduistert, in subtiele maar merkbare afname van je levenskracht. Je houding verandert, je ogen verliezen hun glans, je stem verliest zijn natuurlijke autoriteit. Het is alsof een essentieel deel van je wordt weggezogen, waardoor slechts een verminderde versie overblijft van de man die je zou kunnen zijn. Vrouwen voelen dit. Ze merken wanneer een man zijn levenskracht verliest, wanneer hij zijn energie verspilt aan lege genoegens en onbewuste compulsies. Maar er is een ander pad, in innerlijke alchemie die maar weinig mannen ontdekken en nog minder durven te betreden. Zaadretentie is geen puritaanse onthouding of seksuele repressie. Het is de oeroude kunst van transmutatie, het proces waarbij de innerlijke krijger leert het meest primitieve vuur te kanaliseren naar de hoogste prestaties. Wanneer je stopt met het verspillen van je levenskracht, begint er iets buitengewoons te gebeuren. Je energie bouwt zich op, concentreert zich, transformeert in puur magnetisme. Stel je je seksuele energie voor als een machtige rivier. De meeste mannen bouwen kleine dammen die constant breken, waardoor het water zonder richting stroomt en verloren gaat in dorre gebieden. Maar de man die bewuste retentie beoefent, leert deze rivier te kanaliseren, deze te leiden om de touwen van zijn creativiteit, zijn ambitie, zijn magnetische aanwezigheid te irrigeren. Hij onderdrukt de rivier niet, hij beheerst hem, leidt hem, transformeert hem in een drijvende kracht voor zijn meest gedurfde dromen. De oude kenden dit geheim. Griekse filosofen spraken over levenskracht als pneuma, de goddelijke adem die alle dingen bezielt. Chinese Taoïsten ontwikkelden hele praktijken rond de bewaring van yin, de seksuele essentie die, wanneer bewaard, zich transformeert in spirituele vitaliteit. De yogis in India ontdekten dat Brahmacharya, de bewaring van seksuele energie, de meest directe weg was naar het ontwaken van het hogere bewustzijn. Al deze tradities erkenden een fundamentele waarheid: de man die zijn seksuele energie beheerst zijn eigen bestaan. Napoleon Hill observeerde dat de meest succesvolle mannen zelden hun seksuele energie compulsief verspilden.
Ze hadden, bewust of onbewust, geleerd deze oorkracht te herleiden naar hun ondernemingen, hun creaties, hun verwezenlijkingen. De energie die andere mannen verspillen aan vluchtige genoegens, concentreerden zij op blijvende doelen. Het was alsof ze een bron van premium brandstof hadden ontdekt, terwijl anderen vochtig hout verbranden. Wanneer je de praktijk van bewuste retentie omarmt, transformeert je fysieke lichaam eerst. Er is een natuurlijke toename van de testosteroniveaus, maar niet alleen dat. Je houding richt zich vanzelf op, je bewegingen winnen aan vloeiendheid en doelgerichtheid. Je stem verdiept zich en wint aan autoriteit. Er is een fysieke aanwezigheid die uitstraalt bij mannen die hun essentie niet verspillen, in stevigheid, in energetische dichtheid, die ander instinctief waarnemen. Vrouwen voelen dit als een magnetisch veld, in aantrekkingskracht die uiterlijk of sociale status overstijgt. Maar de diepste transformatie vindt plaats in je geest, de mentale mist verdwijnt, waardoor een helderheid van denken ontstaat die je misschien nog nooit hebt ervaren. Je concentratievermogen vermenigvuldigt zich, je projecten krijgen laserfocus, je beslissingen worden assertiever en preciezer. Het is alsof een sluier van je ogen is verwijderd, waardoor je kansen kunt zien die je eerder over het hoofd zag, connecties die eerder onzichtbaar bleven. De geretendeerde seksuele energie transformeert zich in explosieve creativiteit. Kunstenaars, schrijvers, ondernemers en innovators die retentie beoefenen, melden uitbarstingen van inspiratie die lijken te komen uit een onuitputtelijke bron. Dezelfde kracht die fysiek leven creëert, wanneer bewust herleidt, intellectueel, artistiek en zakelijk leven. Je wordt een kanaal voor ideeën die je gewone ervaring overstijgen, oplossingen die voortkomen uit een dieper niveau dan rationeel denken. En dan is er de spirituele dimensie, de meest mysterieuze en krachtigste van allemaal. Wanneer je stopt met het lekken van je levenskracht door compulsieve orgasmen, ontwaakt er iets in je. Mystici noemden dit kundalini, de vuurslang die slaapt aan de basis van de wervelkolom, en wanneer hij ontwaakt, alle bewuste centra verlicht. Je gelooft misschien niet in esoterische terminologie, maar je kunt het gevoel van kracht dat in je groeit, niet ontkennen, wanneer je je meest primitieve impulsen beheerst. De kracht van zelfbeheersing, een reis naar je ware mannelijke potentieel. Vrouwen voelen deze verandering op een diep niveau aan. Er is een voelbaar verschil tussen de energie van een man die zich compulsief masturbeert en die van een man die zijn levenskracht koestert en bewaart. De eerste is verspreid, angstig, behoeftig, constant op zoek naar externe validatie, goedkeuring, invulling. De tweede is gecentreerd, magnetisch, zelfvoorzienend. Hij straalt een zelfvertrouwen uit dat geen bewijs of demonstratie nodig heeft. Maar hier is de paradox die onze cultuur niet begrijpt. De man die aan retentie doet, wordt niet geremd of aseksueel. Integendeel, hij wordt intenser mannelijk, dieper verbonden met zijn seksuele natuur, krachtiger, aantrekkelijk. Het verschil is dat zijn seksualiteit niet langer reactief en compulsief is. Het wordt creatief en intentioneel. Hij wordt niet gedreven door verlangen. Hij beweegt het verlangen. En als je je afvraagt hoe je aan deze transformatie kunt beginnen, hoe je deze sluimerende kracht in jezelf kunt ontwaken, laat me dan iets belangrijks delen. Dit is geen reis die je alleen moet maken. Er zijn nuances, technieken, diepgaande inzichten die je vooruitgang kunnen versnellen en veel voorkomende valkuilen kunnen vermijden. Als je deze oeroude kunst van seksuele transmutatie echt wilt beheersen, als je de magnetische krijger in jezelf wilt ontwaken, dan heb je toegang nodig tot de juiste leringen, de beproefde praktijken, de wijsheid van degenen die deze weg al hebben bewandeld. Daarom,
als deze inhoud resoneert met iets dieps in jou, als je voelt dat je eindelijk de sleutel hebt gevonden om je ware mannelijke potentieel te ontgrendelen, doe dan nu iets wat je leven zal veranderen. Klik op de aanmeldknop en activeer het notificatiebelletje, want wat je vandaag ontdekt is slechts het topje van de ijsberg. Er zijn specifieke praktijken, geavanceerde technieken, psychologische en spirituele inzichten die je transformatie buitengewoon kunnen versnellen. En ik wil dat je toegang hebt tot al deze leringen, dat je reis wordt geleid door wijsheid en niet door vallen en opstaan. Meld je nu aan, want de volgende video's zullen de geheimen onthullen die letterlijk je mannelijke identiteit, je magnetische aanwezigheid en je aantrekkingskracht kunnen herbouwen. Laat deze kans niet voorbij gaan. Jouw toekomstige, krachtigere en meer vervulde zelf wacht op je. De reis van retentie gaat niet alleen over het bewaren van zaad. Het gaat over het herwinnen van je mannelijke soevereiniteit. We leven in een tijd waarin mannen systematisch zijn geëmasculeerd, geconditioneerd om aan hun natuurlijke kracht te twijfelen, zich te verontschuldigen voor hun intensiteit, hun leiderschaps- en dominantie-impulsen te onderdrukken. Compulsieve masturbatie is zowel een symptoom als een oorzaak van deze psychologische castratie. Elke keer dat je toegeeft aan de onmiddellijke impuls, train je je geest om zwak te zijn, om het gemakkelijke plezier te kiezen boven het moeilijke doel. Maar wanneer je de discipline van retentie omarmt, maak je een stille maar krachtige verklaring. Ik ben geen slaaf van mijn impulsen. Ik ben de meester van mijn energie. Ik kies hoe en wanneer ik mijn levenskracht gebruik. Deze verklaring resoneert door je hele wezen, kalibreert je zelfbeeld opnieuw en positioneert je als de protagonist van je eigen verhaal in plaats van het slachtoffer van je dwangmatigheden. Transformaties beginnen subtiel, maar intensiveren na verloop van tijd. In de eerste dagen kun je ervaren wat beoefenaars in aanpassingsperiode noemen, in gevoel van opgehoopte energie, in creatieve onrust, in verhoogde emotionele intensiteit. Je lichaam, gewend aan regelmatige ontladingen, moet leren zijn hormonale en energetische systemen te herkalibreren. Maar naarmate je volhoudt, raakt deze ruwe energie verfijnd en transformeert het in iets subtieler en krachtiger. Je stem verandert. Niet alleen de toon, hoewel veel mannen over een natuurlijke verdieping rapporteren, maar de kwaliteit, de aanwezigheid, het gezag. Wanneer je spreekt, luisteren mensen aandachtiger, je woorden dragen gewicht, je meningen winnen respect, je suggesties worden serieuzer genomen. Het is alsof je stem een beter afgestemd instrument is geworden, in staat om niet alleen informatie, maar ook energie, intentie en kracht over te brengen. Je blik verandert. De ogen, zo zegt men, zijn de spiegels van de ziel, en wanneer je stopt met het lekken van je levenskracht, verandert er iets dieps in je blik. Er is een serene intensiteit, in gefocuste aanwezigheid, die mensen voelen wanneer je ze aankijkt. Je hoeft niet langer je blik af te wenden, uit onzekerheid of angst. Je blik wordt magnetisch, niet agressief, maar diep aanwezig en bewust. Je werkvermogen vermenigvuldigt zich. Projecten die voorheen overweldigend lijken, worden spannende uitdagingen. Je mentale weerstand neemt dramatisch toe. Je kunt je veel langer concentreren, je diep verdiepen in complexe problemen, je concentreren op lange termijndoelen. Het is alsof je geest een hardware upgrade heeft gekregen, informatie sneller en duidelijker verwerkt. Maar misschien vindt de krachtigste transformatie plaats in je relatie met vrouwen. Wanneer je je seksuele energie niet constant afvoert door masturbatie, benader je vrouwen vanuit in plaats van overvloed,
niet vanuit behoefte. Je waardeert vrouwelijkheid, zonder erdoor gecontroleerd te worden. Je voelt aantrekkingskracht, zonder erdoor verslaafd te zijn. Je toont interesse, zonder wanhopig te zijn, naar goedkeuring. Vrouwen voelen dit verschil instinctief aan. Er is iets aan een man die zijn seksuele energie bewaart, dat ze op een instinctief niveau herkennen, in primaire kracht, in authentieke mannelijkheid, die zeldzaam is geworden in de moderne wereld. Ze kunnen niet altijd articuleren wat anders is, maar ze voelen dat ze in de aanwezigheid zijn van een man die iets bezit wat anderen hebben verloren. Zelfbeheersing. En hier ligt een van de diepste geheimen van aantrekkingskracht. Vrouwen worden niet alleen aangetrokken door mannelijke kracht, maar ook door mannelijke discipline. Ze willen een man die controle over zichzelf heeft, omdat dit suggereert dat hij hen kan beschermen, de relatie kan leiden en moeilijke beslissingen kan nemen, wanneer dat nodig is. Een man die een slaaf is van zijn eigen impulsen, kan de emotionele veiligheid die een vrouw instinctief zoekt niet bieden. Zaadretentie, een reis naar zelfontdekking. Zaadretentie is dus niet alleen een oefening in persoonlijke ontwikkeling. Het is een verklaring van emotionele en seksuele onafhankelijkheid. Je zegt tegen het universum dat je energie te kostbaar is om te verspillen aan holle genoegens, dat je kracht te doelgericht is om te verkwisten aan willekeurige impulsen, maar pas op voor extremen. Ware meesterschap komt niet van strikte onderdrukking, maar van bewuste keuze. Er zijn momenten waarop seksuele ontlading gepast en zelfs heilzaam is met een geliefde partner in een context van oprechte intimiteit, wanneer het een groter doel dient dan egoïstisch genot. De sleutel is onderscheidingsvermogen. Gebruik jij je seksuele energie of word je erdoor gebruikt? De oude meesters begrepen dit onderscheid. Zij predikten geen absoluut celibaat, maar bewuste beheersing. Zij wisten dat seksuele energie, wanneer opgespaard en vervolgens met intentie en liefde vrijgemaakt, niet alleen fysiek genot kan creëren, maar ook diepe spirituele verbindingen, transcendente ervaringen, die zowel lichaam als ziel voeden. Maar deze verheven ervaringen zijn alleen mogelijk als je niet constant je energie leeg laat lopen door compulsieve masturbatie. Wanneer je altijd in de automatische ontladingsmode staat, bouw je nooit de energetische druk op die nodig is voor echt transformerende seksuele ervaringen. Het is alsof je probeert een geyser te creëren, terwijl je constant kleine ontluchtingskleppen openzet. De praktijk van retentie wekt ook iets op dat psychologen sublimatie van libidineuze energie noemen. Het herleiden van seksuele energie naar andere domeinen van het leven. Freud observeerde dit fenomeen, hoewel hij het op een beperkte manier interpreteerde. De waarheid is dat dezelfde energie die fysiek leven schept, intellectueel, artistiek, zakelijk en spiritueel leven kan scheppen. Wanneer je stopt met het verspillen van deze energie, zoekt het vanzelf naar andere creatieve expressies. Veel mannen melden uitbarstingen van artistieke creativiteit wanneer ze beginnen met retentie. Anderen ontdekken een hernieuwe de passie voor hun bedrijf of carrière. Sommigen vinden motivatie voor persoonlijke projecten die ze jarenlang hadden laten liggen. De energie die werd verspild aan holle orgasmes transformeert in brandstof voor betekenisvolle prestaties. En er is een nog diepere dimensie. Zaadretentie kan waarnemingsvermogens ontwaken die onze rationalistische cultuur is kwijtgeraakt.
Veel beoefenaars ontwikkelen scherpere intuïtie, versterkte energetische gevoeligheden. Het vermogen om mensen en situaties te lezen die de 5 basiszintuigen overstijgen. Het is alsof het behoud van vitale energiekanalen van perceptie opent die gesloten blijven wanneer we constant onze kracht weglekken door compulsieve ontladingen. Dit is geen goedkoop mysticisme, het is een realiteit die elke man kan ervaren als hij de nodige discipline heeft. Je seksuele energie is letterlijk je gecondenseerde levenskracht. Wanneer je het bewust conserveert, spaar je niet alleen zaadvloeistof op, maar ook levenskracht, pure creativiteit, manifesterende kracht. Denk aan de mannen die je het meest bewondert, historische leiders, geniale kunstenaars, visionaire ondernemers, uitzonderlijke atleten. Velen van hen beoefenden, bewust of onbewust, een vorm van seksuele conservatie. Ze begrepen intuïtief dat hun energie te kostbaar was om te verspillen aan wustige genoegens, maar onze moderne cultuur leert ons precies het tegenovergestelde. We worden gebombardeerd met boodschappen die frequente masturbatie normaliseren en zelfs aanmoedigen. Het is gezond, zeggen ze. Het is natuurlijk, beweren ze. Iedereen doet het, rechtvaardigen ze. Maar deze boodschappen komen van een samenleving die er belang bij heeft om mannen zwak, afgeleid en afhankelijk te houden van externe genoegens voor validatie en verlichting. Een man die de kracht van retentie heeft ontdekt, kan niet gemakkelijk worden gemanipuleerd door consumentenpropaganda, heeft geen constante behoefte aan extern vermaak, zoekt geen wanhopige goedkeuring via sociale media of oppervlakkige relaties. Hij wordt zelfvoorzienend, zelfredzaam, gevaarlijk, onafhankelijk, en dat schrikt systemen af die afhankelijk zijn van behoeftige en onzeker mannen om te functioneren. De reis van retentie is dus een daad van stille rebellie tegen een cultuur die je zwak wil houden. Het is een weigering om deel te nemen aan de collectieve ontmanning die potentiële strijders transformeert in passieve consumenten. Het is een verklaring dat je ervoor kiest om buitengewoon te zijn in een tijdperk dat middelmatigheid viert. Maar deze reis is niet gemakkelijk. In de eerste dagen en weken zul je weerstand ondervinden, niet alleen fysiek, maar ook psychologisch en zelfs spiritueel. Je geest, gewend aan gemakkelijke ontsnappingen, zal proberen je ervan te overtuigen dat je extreem bent, dat een kleine verlichting geen kwaad kan. Je kunt irritatie, rusteloosheid, intense dromen en zelfs wat sommigen een flatlin noemen ervaren, een tijdelijke periode waarin je libido volledig lijkt te verdwijnen. Dit zijn normale fasen van herkalibrering. Je lichaam en geest passen zich aan een nieuw energetisch paradigma aan. Het is als een atleet die van training verandert. Er is een periode van aanpassing voordat de voordelen zich volledig manifesteren. De sleutel is om verstandig vol te houden, om de natuurlijke processen van herbalans te laten plaatsvinden, zonder paniek of voortijdige beëindiging van de praktijk. En hier komen wij aan bij het hoogtepunt van deze openbaring, het hart van wat gewone mannen scheidt van buitengewone mannen. De ware kracht van retentie ligt niet alleen in het behoud van energie, maar in de bewuste integratie van die energie met een verheven doel. Wanneer je de disciplinen van retentie
combineert met een helder beeld van je doelen, met oefeningen in persoonlijke ontwikkeling, met een onwrikbare toewijding aan je hoogste waarden, word je een onstijdbare kracht. Je bewaart niet alleen zaad, je smeet een onbreekbaar karakter. Je bouwt niet alleen energie op, je bouwt een magnetische aanwezigheid op die omgevingen transformeert en anderen inspireert. Je oefent niet alleen onthouding, je wekt de goddelijke krijger die altijd in je heeft bestaan, wachtend om bevrijd te worden van de ketenen van dwang en zwakte. Dit is de oproep die door de eeuwen heen weerklinkt van alle meesters die dit geheim hebben begrepen. Stop met het verspillen van je goddelijke essentie aan holle genoegens. Leid je levenskracht naar doelen die waardig zijn van je potentiële grootsheid. Word de man die je bent, niet een verminderde, uitgeputte, gefragmenteerde versie, maar de volle expressie van je mannelijke kracht. De weg ligt voor je open, de keuze is aan jou. Blijf je een slaaf van je impulsen of word je de meester van je energie? Blijf je hangen in het comfortabele, maar middelmatige moeras van verkwisting of omarm je de ongemakkelijke grootsheid van discipline? De vrouw die je begeert, het succes dat je nastreeft, het respect dat je verlangt, de voldoening die je achterna zit, het wacht allemaal aan de andere kant van deze transformatie. Maar eerst moet je stoppen met het weglekken van de kracht die je daarheen kan brengen. Je moet de sluizen van de verkwisting sluiten en de kanalen van de creatie openzetten. De kracht is in jouw handen, letterlijk. De volgende keer dat je de impuls voelt om je vitale energie te verspillen, herinner jezelf dan dit is je scheppende kracht die zich probeert te manifesteren. Onderdruk het niet, verspil het niet, richt het, transformeer het, gebruik het om het buitengewone leven te bouwen dat je verdient. Je bent geboren om krachtig te zijn. Terughoudendheid creëert die kracht niet, het verwijdert simpelweg de obstakels die de natuurlijke expressie ervan in de weg staan. De krijger is er altijd al geweest, binnen in je wachtend, tot je stopt met het leeglopen van de kracht die hij nodig heeft om te ontwaken en de wereld te veroveren. Het moment is nu. De reis begint met één enkele beslissing en die beslissing heeft de kracht om niet alleen te veranderen hoe jij je voelt, maar ook hoe de wereld op jou reageert, hoe vrouwen je zien, hoe andere mannen je respecteren, hoe jij jezelf in de spiegel ziet. Ontwaakt de kracht, ontwaakt de krijger, ontwaakt de man die je werkelijk bent.